Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 25 vers 10. Alle paden des Heren zijn goedertierenheid en trouw voor wie zijn verbond en zijn getuigenissen bewaren. En het leerwoord komt uit Mattheus 5 vers 11 en 12. Jezus zegt, zalig zijt gij, wanneer men u smaadt en vervolgt en liegende allerlei kwaad van u spreekt om mijnentwil. Verblijdt u en verheugt u, want uw loon is groot in de hemelen. Een gezegende dag toegewenst.